Ik ben Gerrit-Jan Beens, woon in Ginnemuiden, ben 52 jaar oud, getrouwd, 4 kinderen. Qua duiven, ik speel het hele programma, maar als de dagvond begint, dan begint mijn hartje wat sneller te kloppen. Ik begin zo tussen de 60, 70 vliegduiven, speel alles op nest, op steen en eieren, waar we misschien straks nog wel even op terugkomen. En dat is waar ik de focus op heb, op de dagvond. Nou, we zijn hier in een van mijn vlieghokken. Ik heb hierboven op de schuur 2 vlieghokken. Zoals je ziet hier eentje met 20 bakken en eentje aan de andere kant met 16 bakken. Ik speel mijn duiven altijd op nest. Zoals je nu ziet aan het einde van het seizoen liggen er een paar jonkjes bij. Mogen ze nog wat groot brengen. Maar in het vliegseizoen koppel ik ze. Ik laat ze eigenlijk tot aan half maart laat ik ze gewoon in deze setting bij elkaar. De bakken gaan wel steeds meer dicht. Als ze klaar zijn, dan gaan de bak dicht en dan komt er nog een keer een eitje. Maar laat ik ze tot half maart bij elkaar. Dan ga ik ze ergens in april, laat ik ze weer bij elkaar. Vrije koppeling, zet de deuren open, zet de bakken open en doe je ding, leef je uit. Koppeltjes die niet willen, ja, aan het eind dan druk ik die wel samen, zet ik ze samen. Maar voor de rest is vrije koppeling. En dan gaat het spel hier beginnen en dan gaan ze zoveel mogelijk elke week mee. En de verse eitjes worden vervangen voor steen en eieren. Dus ik speel alles op nest, maar niet op jongen, alleen maar op steen en eieren. 'S Avonds wordt er getraind. Ik jaag de hele ploeg naar buiten, doven en devinnen, alles tegelijk. Als mijn duiven trainen, loop ik altijd beneden in de tuin. Want ik zit ze gewoon de eerste 14 dagen tot 3 weken zit ik ze enorm achter de broek aan. Dat het gewoon standaard wordt voor jou, als ik buiten ben, zit ik niet op het dak. Nee, ik ben aan het trainen. En na 3 weken gaat de training gewoon super al en dan vliegen ze gewoon een uur uit zichzelf. Maar ik ben toch altijd achter thuis in de tuin. Ik kan genieten van het trainen van de duiven, maar ook hebben ze hier de neigingen om naar het dak te gaan, dan ben ik erbij. Ik gooi met de bal, ik sla met de deksel van de groene kliko. Ze moeten gewoon trainen. Ik speel alles dus op nest. Het grote voordeel daarvan vind ik, ik kan met dovers en duivinnen spelen op de dag van vluchten. Wil ik gewoon weten wat ze in huis hebben. Het nadeel daarvan is dat een duivinnetje soms een eitje moet leggen. Ja, dat is inherent aan het nestspel. En ja, zo gaan we het seizoen door. Duivensport is natuurlijk de hele week bikkelen en dan maar hopen op zaterdag dat het goed gaat. Als het goed gaat is het fantastisch en dan ben je de gevierde man, maar de week erop vlieg je laat en dan denk je, ja, wat heb ik nu weer verkeerd gedaan? En daarin probeer ik wel mijn leermomenten te vinden en uiteindelijk moet je een systeem bij jezelf hebben wat je past. Wat past met je werk of je bent gepensioneerd, je moet een systeem hebben wat je eigenlijk met 2 vingers in de neus kunt doen. Ondanks alle tijd die je erin stopt natuurlijk. Maar je moet geen slaaf worden van de duiven. Ondanks alle tijd die erin gaat zitten. Maar dat is eigenlijk wel mijn leermoment de laatste jaren. Van, joh, je moet het aanpassen naar de beschikbare tijd die je hebt. Maar kun je eens in het kort vertellen, hoeveel beschikbare tijd heb jij? Nou, als ik zeg, ik ga de meeste ochtenden vertrek ik rond 6:30 naar mijn werk. Ik ben 's middags rond 5:30 terug. Dus dat betekent 's ochtends een half uurtje ongeveer bij de duiven in de zomerseizoen. En 's avonds als ik thuis ben ga ik eerst rustig eten en dan vanaf 6:15, 6:30 gaan de duiven los. En dan, ja, dan is dat, laten we zeggen, van 6:30 tot 8:30 en dan is het aan de kant. Dit is de 1526-740, geboren in 2021. Na de prestaties van dit jaar heb ik haar genoemd naar mijn vrouw, Miss Annie. Dit jaar heeft ze 3 topprijzen gewonnen op de dagvond hier in Ginnemuiden. En op de eerste dagvondvlucht was ze ook nog wel een knappe prijs, maar geen echte prijs. Maar alles met alles geresulteerd in het behalen van de eerste plaats in het nationale duifkampioenschap, waarbij 4 van de 5 vluchten tellen. Het is een duivin van 2021, als jonge duif gewoon altijd mee geweest, maar geen potten of pannen gebroken.
Als jaarling daar vind je hier in Ginnemuiden een keer een mooie prijs op, ik meen de laatste dag van vlucht. Maar gezien de afstamming en de bouw van het duifje, ja, heeft ze toch dit jaar heb ik haar laten zitten. En ja, geduld is beloond, zou ik bijna zeggen. Jonge duiven selecteer ik eigenlijk nooit uit. Als ze me aanstaan, dan blijven ze. En ja, voor de rest moeten ze passen hier in het systeem. Uiteindelijk gaandeweg een seizoen en ja, kom je er na 2, 3 vluchten achter dat je een hele knappe duif onder de pannen hebt, om maar zo te zeggen. Dan ga je meer en meer die standen volgen en uiteindelijk is het dan nu definitief eerst. Ja, dan ben je trots en dat mag denk ik ook. Maar nogmaals, ik ben daarin realistisch, ik geniet er even van en we gaan weer door naar de volgende. Dat is duivensport, dat is het leven, maar het is allemaal maar vluchtig, vind ik. Wat wil ik bereiken nog in de toekomst? Laten we vooropstellen dat gezondheid het belangrijkste is natuurlijk. Om gewoon elke dag je ding te kunnen doen in je werk, in je gezin, in de duivensport. En dan als ik op die 5 dagen van vluchten die we elk jaar hebben, als ik daarop kan schitteren, joh, dan ben ik tevreden. Ja, dat is gewoon mijn wens om dat nog vele jaren te mogen doen. Daar vandaan. Met die jonge duiven toe begon dan, hè? De eerste jonge duiven. Toen speelde ik geloof ik 2 keer de eerste in de kring. Ja, en toen wist ik al genoeg van, ja, dit zijn de goede duiven. Ik denk dat dat inderdaad wel een verschil is met veel andere liefhebbers. Wij hebben gewoon de lat heel hoog liggen. En het gaat met name om kopprijzen natuurlijk.